Schrok me veel, zei je vertellen. Nee, ik zei eruit. Ik ga hem een duw jong. En toen hij eruit zei, ja, waar te blijven is, ik ga er door vastdienen. Jo, het word je wel. Jo, het word je wel. Ja, nog wat mij was. Ik was zo mooi net in de huis aan. Tien 2 vannacht wordt vrouw Bron wekker. Ze jent constant in hen weer in op een galerij van haar wenning. Ze docht er doorhiepen omdat ze denkt dat het de borman is. Ik moet geld hebben. Maar ja, als de verkeerde dingen uithalen hier, ja, nou, en hier val in de hand. Ja. Ben je net bang dan? Ja, ik ben wel bang, maar ja, wat maaien als je alleen binnen. Vrouw Bron is ook nog neer meemaken bij haar wente aan het Leidseplein. Ze belt 112 en kennen duidelijk signalement onder de politie teruggaan. Ongeveer oorwoorden letter op de boskwaai hebben we meer aangetroffen. De man viel die compleet aan het signalement wat mevrouw en oortjoven terugjoen haar. Op dat moment hebben we aangehouden en bleek dat de man het vuurwapen nog bij zich te hebben. De 21-jarige verdachte uit Greens wordt er ook nog van verdacht dat hij een heftruck stellen had aan de Berkendiek in Oerterp. De politie vindt het net verstandig wat de oudere vrouw dien had. Ik vind het heel dapper, aan de ene kant. Aan de andere kant, het geldt natuurlijk een heel grote risico's. In dit geval hier ik als bejaarde eventueel, hier ik eerst maar eens terug de gedienststation en als er een deurspion in de door is, om eerst maar eens even te zien waar om een kwartier voor 12 s'nachts bij mij onder doorbellen. Misschien wel een familielid, maar in dit geval wie het verkeerd wordt. Ik hoop het net waar mij te maken.